als een tijd van een hole lol door war. Dan zonk ik weer van huis tot huis. Hole lol, geef me een kool om Sint Martens een tien te wormen. Dan kregen we bij de ene boer een mutterd hout. Met een ader een schoen strooi. Dan wordt een thuis allemaal opgestapeld. En de 0 november s'avonds kwamen de mensen uit de boeren om plezier te maken. Ze dronken, en zetten koffie. En ze aten zwart brood met hutkeers, dat weet ik nog. En de jong, hè, die mochten die avond heel lang opblijven. En ze mochten schieten met de buurpunten. Nul vroeger. Ja, jong, dat, ik zeg dat hij wordt het allemaal in een schop gestoken. En vader zal zeggen, ja, die kan, die wordt dan de 11 november, wordt dan vies van daar strijders, hè. En dan moest hij dat vies gewoon. En dan maakte hij eerst van mijn ruggen zat in de boom. Dan kwam er geen den af, man. En den, die kwam niet af en die wordt in de grond gezet. En dan wordt het allemaal rondgetast. Vader zal zeggen, die taas, die wordt nog maar aankomende mannetjes, hè. Die taas aan de ronde. En dan, s'avonds wordt het aangestoken. Mijn vader wordt aan het vies touw. Dan wordt het aangestoken, hè. En ja, zoals we zeggen, de boeren, dat kwam allemaal af, hè. En dan waren ze de koffie, maar daar bestond er niet. Nou hebben ze gloeien, nou hebben ze wat zit er allemaal niet? Maar dat waren, ja, een goeie punt drinken, hè, en ze de koffie, ja. En dan hadden ze het keer, hè. Ja, hier bestond er in die tijd niet, hè. En hoe lolen we toe, ja, dat weet je wel. Dat waren vreugde overal. Ja, welke straat is die? Dat was al jaren, hè. Dat was het jaren. Wat een schoen, hè. En die waren bekend op elke week, hoe lolen. Op elke week waren bekend hoe lolen. Maar dat in een turp nog, hè. Maar het moest je braak liggen, een stuk waren. Dan waren ze wat jong van een jaar of... Had zo'n stuk of 5, 6 van de jong van een jaar of 10, 12. Hij sleepte een hele week met vuilsbaan, hout. Dan kom ik een heel straat af, hè. Ja, dat is nog ons, de Dols, hè. De Dols, ja, dat is de Dols. Ja. Als Luc en die doen dat. Dan stond dat heel vroeger al, hoe lol. Ja, dat had vroeger op een straat. Ja, ja, dan zat het goed in hier, ja. Mijn zus heeft fakkel en zo, dat niet. Dan hadden we een holle lol, natuurlijk. Oh. Dat is nou het van het en zomer van hem. Er zijn er nog twee. En dat waren altijd... Gemeend. En Nekend nog zeker, hè. Want ja. Nekend doen ze door elkaar. Dat kan. De Brugge Joren waren het op een geheugste. Ja. 4, 5 op één geheugst. Ja. En dan de ene naar zijn hoge voet halen. Ja. Of een 2 dagen tijd aansteken. Eerder aansteken. Ja. Voor een voet te krijgen. Het is eigenlijk de avond voor Sint Maarten, gelijk ze zeggen in het Nederlands. Ja, Sint Maarten vuur. Dus, Oorlog hem in de kool voor Sint Maarten 10 te warmen. En holle lol, waar wij ook in. Wat? Op een kalf en een holle lol. Oh ja, holle lol, dat was... Oh god, vanaf de vakantie begonnen ze al rond te halen. Strooi en hout. En toen gaan de mensen zo van een schuif strooien. Het waren allemaal boeren. Schuif strooien en dan al dat hout. Iedereen gaat hout mee. Het waren van dat mutterhout. En dan wordt dat opgestoken. En vroeger heb ik de ootdek aan meegedaan. En dan bakte voor ons patatten en het vuur. Ja, dat was, weet je wel, patatten worden aan het vuur meegebakken. En dat begonnen ze die dagen zwart te maken. Maar nou, er is niks meer voor lol. Tja, een turp, hè. Dat is in. Vroeger waren het overal. Iedereen in zijn geboren had zijn lol. Bij ons waren dat scheffenkopen. Scheffenkoopkinderen. Ja, maar dat was maar dat mijn broer, die deurde gemiddeld. En dat was thuis een plek, dat was langs. En dan kwamen de kojung van hun num trek, die kwamen dan. Ja, op een andere hellige boos kookbakken, hè. Ja, boekwijdkoek, dat ze zeggen. Dat wordt dan op en dan. Dat doe ik niet op en dan alleen nog. Ik doe dan nog zo wat vroeger. Dan ben je aan het boeskoeken gebakken. De stroep om. Zo wordt dat vroeger, hè. Spullen maken altijd met spek in. Ja, in de kamer doen ze gewoon spek bij. Dat durf jij nu niet spekje bij. Of zo, maar dan en dan. Moe is de tijd van holle lol, van appelen pikken en hagen schoon. Moe is de tijd van boze kok, van kuiten huien en hoeien in het broek.